Nou, we gaan vandaag al je spultjes dan en dan kies de speltjeskaart kopen, kost €2. En het geld dat we daar van mij verdienen, gaat naar het goede doel. Friesland Workshop! Spiekerbroek hangen, een blokkenrace doen we hier langs. Daar gaan we zaklopen. Daar spons gooien op. We gaan hier spijkerbroek hangen. Ja. Een organisatie en die helpt oorlogskinderen die oorlogservaringen te vergeten. Hier binnen snoepjes moesten er aan in van en moesten eruit vissen met die moeder.